Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. 750 milliliter melk, 120 gram dessertrijst, 90 gram suiker. Ik ben nu de rijst aan het maken, want ik maak een rijstevlaai met bosvruchten. En dan ga ik nu de rijst gaar koken, zodat die dan op de taart komt. En waar voor dosto dit? Voor de HEMA taartenwedstrijd. Dan ben ik door naar de halve finale en dan ga ik morgen naar Amsterdam. Daar ga je elkaars taart beoordelen en dan wordt er 1 winnaar uitgekozen. Yummy, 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 I got love in my tummy. Ongeveer 1 eetllepel custard en 2 gesplitste eieren. Het is wel heel spannend natuurlijk, want er doen heel veel mensen mee. En dan hoop je maar dat jouw taart wordt uitgekozen. Ja. En wij binnen Joert aanwezig bij het geheime recept. Ja. Werd je eerst mooi verrassen? Werd eens door de jury maar inpakken te kennen? Nou, de heerlijke smaak van de taart. Want hij is echt super lekker en echt iedereen vindt hem heel erg lekker. En ik denk dat heel Nederland deze taart in het assortiment wil. Want dat is de prijs die je kunt winnen. Deze taart komt dan in het HEMA-assortiment. Voor de bodem 5 gram gist, iets minder dan 1 eetlepel suiker, 50 milliliter lauwe melk. Dan vreeg ik mij naar Wolle hoor. Ja. Als je zo vaak taarten maakt, Ja. dan wordt er bij je natuurlijk heel wat aan snoep, nevens mij. Ja, elke zondag sowieso. Elke zaterdag maak ik een taart of zondagochtend. Ja, dat vinden ze hier in huis wel heel lekker. 180 gram bloem, 15 gram boter. Nou, dit is bijna klaar. Dan moet dit zo afkoelen en dan zet ik het in de koelkast en dan moet het helemaal afkoelen. En dan kan het pas op de taart. En dat is juist allemaal het bleed heeg? Van is dat dikke, dit liep het wel goed. Ja, omdat ik het heel vaak doe, zie ik nu wel wanneer het goed is. Nu gaat het nog een half uurtje rijzen en dan kan het in de oven. Maar tot hier laat ik het zien en dan daarna is het geheim hoe het verder gaat. Ik heb nog 1 dingetje die jullie mogen zien. Dat zijn deze bessen, dat komt als laatste op de taart. Ah, het geheim. Ja. Oké, doei! Het is dik in water, dan kan je nog heel lang fietsen. Het stuur. En wat hartstikke een goede bel. Steen op de grond, kan dat? Ja. Goed. En dat geen bel, hè? Nee. Ik mis dat er een belangrijk onderdeel aan die fiets, maar... Nou, de voorrem. Dat zit vast. En je remblokjes ben goed, handvatten ben goed. Ja, dat is... Er moet al wat aan gebeuren, want daar zit heel veel ruimte op. Ben je nou vroeger altijd fietsmaker geweest? Nee, ik ga nooit fietsmaker geweest. Ik ben van een generatie die het zwaar moest dat zijn eigen fiets in water weer. Maar door dan weer te stekken en dan kon je net fietsen. Dus er moest wel zelf wel sleutel worden. Nou, wie krijgen we nou? Van verleden die vond ik het beter. Toen ik ze keurt heb. Dan tref ik misschien nog een proefje wat net zo goed is, maar vorige keer het beter. Niet heger. Maar ik weet net wat deze schoolhoofdje maar wil, als hij maar een herkeuring krijgt. Dus we keuren de fiets nu niet goed. Maar als je dit briefje thuis geeft aan Paak of aan je vader, dan hopen we dat die alle dingen die niet goed zijn, dat het volgende week wel goed is. Ja. Kom je op school en dan wordt hij herkeurd, heet dat. Ja. En als dan wat nu niet goed is, als dat dan wel goed is, dan krijg je zo'n stickertje. Ja. En dan geven we al die streepjes betekent net dat alles fout is, hè? Maar dat betekent gewoon wat er net op zit op een fiets. Zeg maar dat heeft maar de keuring niks uit te staan. Bepaald, je moet er net een naam op zetten, hoe er in je licht op zitten. Want dan kun je in je licht nooit zien. Maar zet er een naam op en een lamp is steken of iets dergelijks, ja, dan heb je een probleem. Achterlicht, kun je het achterlicht gewoon krijgen? Soms is het losse, maar soms ook niet. Ja, maar hij doet het nou wel. Hij kan wel weer uit.
Is dit nog even een spoedreparatie? Ja, we hebben de bel vergeten, dus ik denk, maak nou maar even. Nou, dan zie je dat er doet. Yo! En je hier in de schroevendraaier in de boes? Of, Nee, die hebben we correct even vregen, want die beste man, hè? Nou, man, hij doet het eigenlijk. Jasje! Wat is dit, jong? Wel. Wat is er mij? Dat is mijn member. Oh, hier je member er even op. Ze dacht dat de BR is het dan, hè? Ja, hoor. Ze bewerkt zaak. Hoe werkt het al? Heb je dat eens gezien? Oh, dan mag de volle meer ontloeken. Wist ik niet. Als je 12 aan hier bent en je blijft thuis zitten, dan ga je nooit meer wat, hè? En ik vind het wel prettig.